Het klassieke City Proms in Ljouwert kregen vanwege het wierte waar van de laatste jaren de bijnaam City Plons. En het heavy metal festival Dokkum Open Air wordt gekjaaiend het Drekken Open Air neemt. Organisatoren hebben maar rekken te houden met het minne waar. We hebben van tevoren een heel goed calamiteitenplan in elkaar gezet. Die hebben we gecommuniceerd met alle hulpdiensten. En die hebben we gecommuniceerd met alle vrijwilligers die hier tijdens het festival rondrennen. Teamcaptains weten wat hun rol is en de organisatie had het gewoon goed in de smissen. Je hebt je ontruimingsplannen natuurlijk, want je publiek moet op een gegeven moment weg. Mocht er onweer komen, waar natuurlijk altijd windstoten in zitten. Tenten moeten dan leeg. Je hebt je protocollen qua podia, wat constant gemonitord wordt 24 uur per dag. De provincie helpt de organisatoren weer mogelijk met voorlichtingsbijeenkomsten, tips en assistentie. Wij adviseren de gemeente, dus wij zitten vaak met elkaar in vooroverleg vanuit onze organisatie van wat kunnen wij de gemeente adviseren, wat kan de organisatie doen van. En dan is met name maar meer waar van denk ons schoolmogelijkheden voor de meesten dat ze droog stien kennen. Of als het heel warm waar is, gratis drinkwaterverstrekking of skaatplakken met elkaar maaitje. Troch het minder waar en alle veiligheidsmaatregels wordt het er vanzelfs net leuker op. Het zo mooi was dat gewoon de zon schijnt en dat het mooi droog waar is. En maar als het een hele prutte terrein valt, ja, dan is je terrein minder leuk. Dit veiligheidsverhaal moet je natuurlijk gigantisch voorbereiden. Dus we zijn tegenwoordig 3 maanden met het festival bezig, alleen op veiligheidsgebied al. En dat was vroeger, deed je dat in een week. De komende dagen is het op tal van plakken weer grutfeest in de provincie. Maar met alle kosten voor waar en veiligers is het vanzelfs wel de vraag hoe lang het dit nog teruggaan kan. Die vraag gaan we vaker gewoon al de dagen. Er wordt natuurlijk gespeculeerd. Wij zeiden van nou, we draaien dit festival en dan maken we dan de ballons op.